Nou zul ik je wel allemaal afvragen, hoe wordt iemand vader? Ja, dat is in een wip gebeurd. Ja, want ik heb toen nog een vrouw en een zoon van 12 en een dochter van 10 en een dochter van 11. Nou heb ik me hier zo'n kleurentelevisie gekocht. 3 jaar naar gekeken. Televisie kapot. En toen kwamen er nog een van 6, 4 en 4 jaar. Want toen zei mijn vrouw nog, elk jaar krijgen we gezinsuitbreiding. Dat moet maar eens afgelopen zien. Ik ga je voortaan op een zolder slopen. Ik zeg, vrouw, als je denkt dat dat helpt, dan doe ik dat ook. Ja, en dit is onze Jan. Ja, dat komt zo. Mijn vrouw die doet altijd voor een hele week de boodschappen. En hoe was ze dat het vorig jaar toch een keer vergeten? Hebben we nog een week van de liefde geleefd. En we waren ons van geen kwaad bewust. Maar toen mijn vrouw weken daarna potten hiering leeg ging eten, toen wist ik al hoe laat het was. Want ik was van blijdschap in de 7e hemel. En toen was ze in de 8e maand. Ja, en als het een tijd zo bijna is, dan wordt er altijd gevraagd, wat wilde nou het liefste hebben? En een jong of een meisje? En meestal wordt er dat gezegd, kan mij niks schelen wat het is, als het maar gezond is. Maar zouden we voor kunnen stellen dat de voetvrouw na afloop zegt, ik weet niet wat het is, maar het is wel gezond. Ja, en dat is een Jan en een echte jong woord. Daar kwam ik achter toen ik hem de eerste keer aan de schone luier aanduid. Want ik bukte mijn buur over om de luier dicht te maken. En wat je toen recht in mijn gezicht deed, dat hebben die merkers bij ons nooit gedaan. Ja, want ik weet nog goed dat de voetvrouw voor de eerste keer bij ons thuis kwam. Ik zenuwachtig. Want toen zei ze nog tegen mij, Jerke, zei ze, wilde je even de pan gaan halen? Ik naar de keuken toe. Mee door de pan gepakt. Want toen riep ik nog naar boven, met brood was of zonder. Ja, en de rest van mijn kinderen die zijn allemaal in Venray geboren, in het ziekenhuis. Want toen stond ik een keer zo voor de raam naar onze Jan door te kijken. En toen stond er net zo'n Arabier neven mij. Want toen zeg ik nog tegen hem, ik zeg, welke kleine is er nou van nou? Ja, zet je de eerste 2 rijen. Ja, en onze Jan hebben we laten duipen in de Melderse. Want toen we naar de kerk reden, toen zei mijn vrouw nog, we zien toch veel te vroeg? Ik zeg, ik heb zelf toch ook een sleutel? En terwijl pastoor met onze Jan bezig was, deed onze Jos niks als beuken. Want toen zeg ik nog tegen hem, zeg, jong, zie je stil. Maar anders moet het volgend jaar niet meer mee. Ja, en je ziet wel, onze Jan, dat is een hele Piet geworden. Maar die wordt bij ons grootgebracht met de vlees.
De rest heeft mijn vrouw allemaal zelf grootgebracht. Trouwens, dat vind ik ook veel goedkoper. Zomer en winter de goede temperatuur. Dus het wordt niet zo. Je hoeft niet goed te zien dat de kat eruit komt. En je kunt me zeggen wat je wilt. De verpakking vind ik ook mooier. Ja, en als je dan een beetje groter ziet, zo, dan begint de kattenkwoord. Maar dat hebben ze bij ons van geen vreemde. Want ik weet nog goed, toen was ik zelf nog maar zo'n mensje. En toen was ik een keer buiten aan het spelen. En toen was er net een huwelijksmis. Want toen zeg ik nog tegen mijn vriendje, zeg, zal ik die ganse familie eens laten schrikken? Dat durfde ik niet, zei hij. Ik ging naar het broedspaar toe en ik zeg tegen de broed, mam, kreeg een iske. Ja, mijn vrouw die zei dat een snelke, die is nou op een leeftijd gekomen dat ze moeilijke vragen begint te stellen. Want gisteren vroeg ze naar mij waarom dat ik met ogen getrouwd word. Ja, ik zeg, vrouw, bij mij waren liefde op het eerste gezicht. Ja, bij mij helemaal niet, zegt ze. Dat kwam pas later. Want ik moest hier zijn gezicht wennen. Ja, en toen we getrouwd zijn, toen wist ik nog niet hoe een vrouw in bed moest liggen. Maar nou blijkt, als je getrouwd ziet, dat een vrouw rechts van jou in bed moet liggen. Maar ik ken er ook die getrouwd zijn en die laten een vrouw links liggen. Ja, en in de witte broodsweken hebben we helemaal niet van de liefde geleefd. En ook niet gegeten. Maar uit blik. Want toen zeg ik nog een keer tegen mijn vrouw, ik zeg, wat heb je nou weer voor eten klaargemaakt? Hoe heet dat spul? Ja, zegt ze, dat weet ik ook niet. Maar op het blik stond, voor uw trouwe lieveling. En er stond ook nog zo'n schattig hondje bij, zei ze. Ja, en in het begin heb ik mijn vrouw ontzettend verwend. Want elke middag gebruikte ze thee met biscuit op bed. En daar hoefden ze niks voor te doen. Alleen het water op te zetten. Ja, en je weet goed, als je een vrouw verwendt, dan begint ze gauw genoeg te klagen. Want ze zei nog tegen mij, volgens mij werd ik nooit geen vader. Ik naar een dochter toe, mijn klachten door op het tafel gelaag. Die zei tegen mij, je moet meer volkorenbrood eten. Ik naar een bakker. Ik zeg tegen een bakker, doet me eens 4 volkorenbroden. Zien die vrouw alleen, zegt hij. Ik zeg, ja. Heel jammer dat je dan wordt de helft zeker hard. Ja, ik zeg, als dat zo is, dan pakt hem in mijn aangen. Tutu. Ah, dat zijn leraren, die hebben vakantie nou. Nee, maar wat gaat een tijd toch snel, zeg. Want de vorige maand waren we al 15 jaar getrouwd. Had ik me bij de sneeuwnacht zo'n nieuw pak aan laten meten. Ik trek 's morgens de pak aan. Dat stiert niet, zegt de vrouw.
Ik zeg, sommige vrouwen die kunnen ook wel aantrekken wat ze willen. Stiert ook niks. Ja, zitten sommige kerels die kunnen uittrekken wat ze willen. We zien er toch al meer bij met een neepak. Maar ik heb hier voor het vies 10 meter stof gekocht. Voor een naaghemd. Want ik ben nou op een leeftijd gekomen dat het zoeken meer plezier maakt als het vingen. Ja, met mijn kinderen gaat het goed op school. Maar want van de week vroegen ze nu nog of ik hem wil helpen met zijn huiswerk. Ik zeg, kun je dat zelf niet? Toen zei de vrouw nog, help de jong toch mee. Zolang als je nog kunt. Het volgende jaar gaat hij naar de 5e klas. En dan kunt het misschien niet meer. Ja, en dus hij de oudste is 12 jaar. En die begint al af en toe zo'n beetje naar de mekkers te kijken. Want ik zeg tegen hem, krijg ik ook al voorlichting op school? Ja, pap, zegt hij, wat wilde weten? Ja, toen is hij namelijk zo'n kelk geworden van 5 jaar. Toen zei hij een keer tegen mij, pap, zegt hij, ik heb wel 2 zusjes, maar ik wil ook eens een keer een brugje hebben. En dat wordt net een tijd van de kleurentelevisie. Ik zeg, jong, achter in de garage stiert nog een zak zout. Ik zeg, stroot hem maar over de vensterbank. Misschien komt er wel een hongerige ooievaar. En die brengt nog een brugje. En weet ik dan ook, komt met een buurman. We hebben vandaag een jonge zoon gekregen, zegt hij. Als hij wordt kwaad. En als je maar weet, zeg je dat zo het wel van onze pap wordt. Ja, zo heb ik mijn kinderen ook allemaal het zwemmen geleerd. Van de week komen ze Jos thuis en toen zei die pap, ik mocht niet meer in het zwembad van de badmeester. Want ik heb in het water geplast. Ik zeg, dat doen ze toch allemaal? Ja, zegt hij, maar niet van de bovenste springplank. Ja, mijn vrouw die heeft zo ook 2 hobby's. Tennissen en autorijden. Met tennissen raakt ze niks. We zien er toch al meer bij die doen tennissen. Ja, zo liepen we even voor 14 dagen terug nog een keer door de Moelberenbos te wandelen. En toen zat er zo bij het einde kulkje, daar zat zo'n jongen in Mechelen op zijn bank een beetje te vrijen en te plaren. Want toen zei ze snel, na 10 jaar, mam zegt, ze moet eens kijken wat die nog gek en doen zien. Ja, zegt mijn vrouw, over een paar jaar denkt je er heel anders over. Ik zeg, en als je weer een paar jaar ouder ziet, denk er weer precies hetzelfde over als nou. Ja mensen, ik wil nou gaan. Maar want ik wil als Jan nog in bad gaan doen. En als je daarin is geweest, krijg je van mij ook nog de fles. Die drinkt je uit met veel plezier. Net hetzelfde als jij ook lesje weer. Vast en avond samen.